Nee, donksilo's maar het twat warm krijgen. Dat zei de deskundige Jetty Middelkoop van de brandwacht Amsterdam-Amsteland. Ze reageert in mei op het rapport dat juster uitkwam hoe het ongeluk met de donksilo in Makkingeer. Nevens Middelkoop houden de dwarren in geval van need makkelijk tagong naar de silo. Ik ken de silo demai luchten worden. Het toelistiskunde advocaat van veehouder Tom de Groot en de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland het niet opsmieten. Dit is de eerste keer dat de Groot opdraait voor de kosten van het ophellen en de verzwaring van zijn kei die het in beslag nam binnen. De kosten werden op dit tijd roest op €10.000. De zaak komt teasy voor de rechter. Museum het Hannemahuis in Haas komt met een unieke uitstalling van 104 etsen van Rembrandt. Het gaat om portretten. Er is zelfs een officiële etsplaat van Rembrandt te beschermen. De tentoonstelling wordt van 8 maart tot 22 juni. Nevens conservator Hugo ter Avest is de geerstalling zo uniek dat hij meer dan 8.000 bezoekers verwacht. Joen loopt de Rijn voort, maar wat buien is het meest droeg en het wordt een graad als 2. Morgen is nog zinnen, later middags volgt bewolking en wat Rijn. Het wordt dan 1 graden en er zit een matige zuidestenwind.